Kom eens jullie mensen zo ne. It's like you'll chat lekker man. Like die specific dag jullie check nou. Nee, ik maar net die dag weg zitten te chat. We checken jullie heel dag lekker man. Lach ons altijd lach. Lekker conversation. Nou komen die next dag. Nou is jullie net stil. Okay, morning hond, morning cat messages. Niks. By jullie online. So het lijkt misschien hij conversation dat ons geven, misschien net een normal conversation, niks diep of stout of whatever niet. Ik nou like zo gauw vergeet van die persoon waar ik met zo'n gelijke conversation geven, dat ik nou die maandag heel dag ik nou. Ja, ik versta je misschien met die weg, maar meer niet erg is online ik aan de messages reply, maar ik denk je zei morning auntie, voor de ene wat de hele dag gereply gisteren. Ja man. Mensen maken het zo. En dan denk je mensen nog interested blijven, because there's no consistency. Als je wil je moet interested blijven, moet je consistent. Als je moet maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag, maandag chat. Chat. Stuur een message nou en dan, like ze zei. Maak meer om niks te zeggen. Echt meer. Nou kom je nou bij de huis, ga zeker bij je nou boot. Nou je kom hij zei, maar je die heel daar eigenlijk shame. Ai, ga maar niet ai blij. Because they plak, mensen plak foul. Because there's no fucking consistency. No fucking consistency. It's like we comfortable with being single, we comfortable being in our own space, dan kom je kom chat. Reply ons ook zo staat die belaat is. En dan 1, 2, 3 vergeet je lang. Je hebt een lekker conversation gehad met die persoon. Nee, mijn vader. It's like we have to tell you how to play this game. We have to tell you how to keep a person interested. Om een persoon interested te laten blijven. Dat is wat de mens maakt. Maar ik versta niet bij jullie.